Hoi. Hoi. Nou, waar hing je op? En wie hier nou wel? Ja, helemaal goed. Oké. Hoi, hoi. Wat is dat aan het doen? Goeie. Hoi. Ik ben de post even aan het opheljen. Oh, daar Ja. ben je. Ja, ik ben hier in Hielpen. Oké. Wat nou een foto van dat dik. Ja, zeker. Ja. Ja. Wie is net aan het werk of zo? Nee, ik hier hoort de vrije dag. Oké. Best wel aan het werk. Ik ben wel aan het werk, ja zeker. Wat dorst? Ik werk in de Zwarg. Oké. In Balk, in het Zwarg. Ik werk nog net zo lang in Team Balk, maar ben ik nog net zo lang hier. Nee? Nee, ik kom oorspronkelijk uit Verwet. Hoe komt dat zo? Nou, ik ga hier een skarrel op die dus, Nee, hoor. ja, Uit Hielpen. uit Hielpen, ja. En dan ben het hier nog zo helemaal min in het land. Maar het nooit heen, dus nooit van in je lijst. Is het leuk als Verwet? Ja, dat is wel echt een heel verschil. Jawel hè? Ja. Waar zit het hem dan in? Ja, de meesten gek wel wat. Oh? Ja, hoe mag ik dat uitlezen? Het is ja, heel anders. Ik ben hier echt meer in het boetenveld en ja, ik vind dat toch volle mooie hier. Maar dat is maar populair op de telefoon. Al je Ja, dat berichtjes. gaat ik de hele dag wat terug. Ja? Ja, dan heb je de vreun weer en dan het werk weer. De vreun van wat eten we? Nou, bijvoorbeeld. En wat eten we dan? Ja, nou, doen dan niet heel makkelijk. Oh. In een lekker stoofpotje. Oh. Zo. Dat hestel maken. Ja, en wat reden kool erbij. Nou. Goh, en hij werkt het dan, nou ik thuis of? Nee, ja. hij werkt in Makkum bij de Vries. Oké. Dus dat is skipsbouw of zo, of wat is het? Ja, scheepsbouw. Oh ja. Jullie zijn zo je boten. En dat gaat gewoon terug. En dat gaat gewoon terug. Ja. Dus die heeft net de hele dag. Nee, thuis. die ga ik net de hele dag aan voort. Inderdaad. Goh. Ja, ja, dat maakt verschil blijven, hè? Ja, dat ja. Maar ja, ik maak het werkweekend weer aansen, dus Oké. dan is hij vrij. Dan heeft hij even de romte. Juist. Hey, we hebben nog een noffelijke dag. Oké. Oké. Ontje in. Hoi. Hoi, hoi.